Eken. Hier, moet je de randjes zien, joh. Moet je kijken, hier. Kijk gewoon in. Laatste kans dan om te kijken of hier dan daadwerkelijk wel al die fucking KVK dingen liggen. Kijk, hier, dit is gewoon zijn huisje hier in Uptown, dit kleine rothuisje. Al die camera's hier, maar goed, de camera's hebben mijn masker op. Ook al zijn al die camera's hier, ik ga gewoon op die fucking deur schieten om daar naar binnen te komen. Want ik moet hier gewoon fucking naar binnen. Oh! Wat hoor ik nou? Wat was dat? What the fuck, wie hoor ik hier? Kan ik bij dit raam kijken? Oh shit. Oh nee. Wat is dat? Is dat Colin? Oké, ik ga met een getrokken persoon binnen. Ja, wie is dat? Hallo? What the fuck? Ja, Wat doe jij in dit huis? De wapens niet nodig hoor, ik... Wat doe je in dit... Dit is niet in jouw huis, wat doe je in dit huis? Ga nu daar zitten. Ga daar zitten, nu! Oké. What the fuck doe je in dit huis? Nou? Fucking Colin, jongen. Oh, jij bent het. Ja, wat doe jij hier? Wat doe jij hier? Ik bedoel, moest jij niet iets van 1,5 miljoen gaan aftikken bij Dylan om je huis terug te krijgen? Of woon je nu tegenwoordig hier in dit kleine krotje? Wat is nee, het? Ik heb wat anders bedacht. Ik denk van, betalen voor de Belastingdienst. Nou, ik denk ik stop lekker bij de Belastingdienst. Dus maar niks te betalen als Belastingdienst zijnde. Ik ben gewoon Colin weer. Sorry? Wat? Ja, je hoort het goed. Waar zijn die... Colin, waar zijn die bank... Colin, waar zijn die bankpasjes? Over de bankpasjes, Waar zijn ze? Nou... Colin, waar zijn die fucking die bankpasjes? Die heb je niet afgeleverd, maar... Wat, die heb je nog... Meen je dit dan? Ja, dat... Je hoeft nu niet meer van... Nee. Jij zit hier met mij in dit huis. Ik heb wapens. Jij niet. Je komt met een of ander... Dat denk je, ja, dat ik geen wapens heb. Maar ja, weet je. Colin, je werkt bij de Belastingdienst. Nee, dat is zeker niet waar. Hoezo, dat is niet waar? Je werkt bij... Duffy, weet je wat ontslag betekent? Weet je wat ontslag nemen betekent? Ik weet wat dat betekent, maar ik zou niet weten waarom een directeur van de Belastingdienst ontslag zou nemen. Terwijl die gewoon daadwerkelijk macht heeft om huizen in beslag te nemen. En je werkt voor Jimmy, heb je gezegd allemaal. Dus het is een beetje raar. Misschien heb ik wat leukers. Oh, je hebt wat leukers. En dan ben je nou in één keer niet meer bang dat Jimmy je dadelijk door je kop gaat schieten, wat nog allemaal. Nou, Nee, daar ben je niet bang voor. Als je die bankpas hier ook niet neerlegt, dat we het niet meer kunnen laten oppakken. Waar ben je nou in godsnaam mee bezig, man? Echt, hier is ook verder niks in. Wat zijn het überhaupt allemaal voor boekjes? In eerste instantie had ik ze erin gelegd, dat had ik ze weer eruit gehaald. Want ja, het was toch niet meer nodig. Spoor jij wel? Waar zijn ze nu dan? Die liggen gewoon nog lekker in mijn huis. Ik ga ze denk ik gewoon weer terugbrengen naar Jimmy. Die liggen niet in jouw huis, Colin, want in dat huis zit Dylan. En zolang jij niet 1,5 miljoen betaalt, kom je niet in dat huis. En die bankpasjes liggen niet in jouw huis. Want je bent in die tijd niet thuis geweest, Colin. Heb je ze weer teruggebracht naar het eiland van die fucking Levi? Liggen ze weer op dit fucking eiland? Ja. Ja, ik weet niet wat ik anders zou moeten doen. Want ja, weet je, ik werk daar nu niet meer. Dus ik kan nu ook niks meer uitvoeren met die bankpasjes. Wat moet ik dan doen ermee? Wat kan jij ermee? Niks. Wat kan jij ermee? Niks. Jij bent zo'n verschrikkelijk... Het liefst, hè, Colin? Het liefst. Liet ik jou nu hier daar naar dat randje lopen. En dan duwde ik jou even naar beneden. Heerlijk lijkt me dat. Laten we dat niet doen. Waarom niet? Oh, dan weet ik zeker dat jij ook binnen no time daar ligt. Oh, denk je dat? Nou, dat denk ik niet. Dat weet ik zeker. We kunnen natuurlijk ook gewoon hier binnen met je afrekenen. Ik bedoel, niemand die het hier nu hoort. Ik bedoel, we zijn hier in Uptown. En volgens mij... Proberen, maar binnen no time staan er mensen van mij hier. Gaan we nou lopen dreigen? Nou ja, ik bedoel, ik werk niet meer bij de Belastingdienst, dus ik kan ook mijn eigen mensen inhuren natuurlijk. Oh ja, maar kijk, dan ga je al inhuren. Inhuren. Met welk geld wil je dat gaan doen? Je werkt niet meer bij de Belastingdienst. Genoeg geld. Oh ja, genoeg geld? Ik weet het. Voor mij heb jij een huis in Mindtopia wat betaald moest worden. Die 500.000 die je zogenaamd moest hebben, daar is ook een heel groot deel van naar Jimmy gegaan. Waarschijnlijk ook nog van die overige 2 miljoen. Dus zoveel geld zou je ook weer niet hebben, Colin. Dus praat dan maar niet zo fucking stoer en probeer me niet te intimideren, ja? Maar er schiet helemaal niks meer op. Want als je zulke grote ballen hebt, waar is je fucking gun dan? Hè? Waar is je mes? Laat zien dan. Dat heb je helemaal niet. Nee, inderdaad. Dus, sukkel. Jij wil echt dood, hè? Want jij speelt echt... Ik hoef het zeker niet dood. Jij balanceert echt al dagenlang op dat randje, hè? Ja, echt al dagenlang. Ja, nou, ik weet het niet, maar... Je bent je huis al kwijtgeraakt nu? En dus tijdelijk woon je blijkbaar hier. Want wat doe jij hier überhaupt? Waarom zit jij hier nu? Nou, ik was eigenlijk gewoon op bezoek bij Jimmy. Maar ja, toen kwam jij in één keer langs. Oh, je was op bezoek bij Jimmy. Waar is Jimmy dan? Waar is Jimmy? Ja, nou, Jimmy die was onderweg. Die was nog wat inhalen bij de winkel, want... Oh, die komt hier zo meteen naartoe? Oh, dat weet ik niet, maar... Oh, nu weet je dat in één keer...
Denk echt, het wel. Wat zit hier allemaal überhaupt nog voor boekjes in? Zit er iets van, als ik hier ook maar iets over vind over jou, hè? Er zit niks in. Als ik maar iets vind over jou hier, wat hier zit niks in. Oh, dat weet je zeker wel weer heel goed, hè? Weet je allemaal wel weer heel goed. Er zitten überhaupt voor drank, allemaal drankdingen. Bepaalde kleding nog, oké. Okay. Wat hebben we in deze zitten dan? Handtekeningen, kogels, oh! Oh, er liggen, hier kogelboekjes in, wat is dat dan? Die zijn niet van mij. Nee, nee. Dus ex-director Belastingdienst is meteen in een huis in Uptown waar meteen een kogelboekje aanwezig is. Dat is raar. En dat is ex-director Belastingdienst. Vind ik gek, Colin, vind ik gek. Wat hebben we hier nog? Is er nog meer drank, allemaal nog weer boekjes, contract. Maar we kunnen nog steeds Jimmy aanpakken, ik bedoel... We kunnen nog steeds Jimmy aanpakken. Ja. Wacht, hier zit een VOG. Zit hier nou een VOG van Jimmy in? Zat hier nou... Ja, hier is een VOG, maar dit kan geen... Nee, die is al zo oud. Die is al heel oud, ik wou net zeggen. Jij wilt Jimmy nog steeds aanpakken, zeg jij net. Ja, sorry, ik was even afgeleid door die boekjes. Wat is je plan dan? Ja, nou, dat merkte ik, ja. Ja, dat kan je zeker wel merken. Maar wat is je plan dan? Au, ik weet het niet. Ik bedoel... Nee, precies, je weet het niet. Nou, hij werkt samen met mensen, die kunnen ook tegen hem opzetten. Ja, we gaan mensen tegen Jimmy opzetten die voor hem werken, die betaalt en die veiligheid biedt en alles. En die een hele mooie grote villa, hier wonen ook nog in Uptown, in Geneville, want hij heeft hier nog een huis. Dat kunnen wij ook bieden. Dat kunnen wij ook bieden. Waarom zou ik in godsnaam met mensen die voor Jimmy werken, willen samenwerken? Waarom zou ik mijn eigen graf willen gaan graven? Dat jij nog zo fucking dom bent om dat te doen, sure, doe je ding. Maar je werkt ook samen met mij, ik werk ook samen voor hun, dus... Ik werk dus samen met mij, Colin. Ik werk niet samen met jou. Ik heb meer gebruik van je gemaakt om dichter bij Jimmy te komen. Maar blijkbaar doe jij nu rare dingen. En is het heel simpel, kan ik jou gewoon lekker laten gaan? Er is geen contract of wat dan ook allemaal. We hebben nog steeds jouw huis in bezit. En als ik het niet helemaal met jou eens ben en je bent maar een gewone burger wat dat betreft. Wordt er ook natuurlijk wat minder gedaan als het, op het moment dat jij daar daadwerkelijk vermist bent. Dus... Ja, als jij duidelijk wordt gegijzeld of vermoord, dan kan het misschien wel een week duren voordat überhaupt iemand er een melding van gaat maken. Dan gaat de politie eens een keer hun donuts aan de kant leggen en gaan ze eens een keertje gaan kijken waar, een of andere collie. Nou, waar zou die zijn? Als je nog direct de belasting was geweest, meteen recherche, alles erop en eraan. Maar nee. Nou, misschien werk ik binnenkort wel bij de politie, hè? Je werkt voor een crimineel en dan wil je binnenkort bij de politie gaan werken. Ja, nee, tuurlijk, Colin. Zullen we er een eind aan gaan maken aan je leven? Kom. Nee. Kom, gaan we er een eind aan maken, Colin? Nee, dat lijkt me niet nodig. Nee, is het hoog? Lekker warm binnen. Dit is wel hoog. Maar je kan hier wel beneden, kan beneden zwemmen in de zee. Nou, daar kan je ook zwemmen. Daar is ook een zwembad. Nee, maar kom even kijken. Hier heb je gewoon de zee. Liever niet. Maar... Kom, kijk gewoon eventjes. Nee, ik... Hier moet je de randjes zien, joh. Moet je kijken. Hier. Kijk gewoon in. Zo, daar zijn we daar ook vanaf. In ieder geval hierboven is Koninkje al lang weer weg. Wat een motherfucker is het toch ook. Hij loopt juist... Ik weet niet wat ik hiervan moet geloven natuurlijk wat dat betreft. Want heel simpel, ik werk nu meer voor de Belastingdienst. Ja, maak dat de kat lekker wijs. Wat is er allemaal nog te vinden in het huis? Hebben we hier nog een kist met boekjes? Belangrijk. Dit is allemaal inspectiedingetjes. Nee, dat is voor de rest ook niet. Dan was hier dus een kogelboekje, maar dat is verder niet heel boeiend. Dit is iets met een KVK. Nou, dat wil ik nog even zo inzien dan. Geldige KVK. Nou, als dat alles is, dan is dat sowieso niet geldig. Kleding. Er zit hier wiet in. Zit wiet hierin? Ja, maar goed, dat zegt ook weer niet heel erg veel. Wederom ook een kerstmuts. Nee. Is hier nog iets illegaals? Vooral veel drank. Nog wat VOG-dingetjes. Boeit voor de rest ook niet. En hier zit voor de rest ook niet zo heel veel in. Er zijn nog wel ongesigned boekjes. Altijd belangrijk om even doorheen te bladeren. Zit niks in. Oké. Hier ligt hier nog wat eten, nog wat boekjes. Nee, oké. Nou, dit huis is dan ook voor de rest helemaal niks. In dit geval geloof ik Colin dan op dit geval wel dat hij daadwerkelijk al die bankpasjes weghaalt hier. Want zijn die niet meer te vinden. Dan heb ik hier voor de rest ook niks te zoeken. Dan ga ik denk ik nu maar richting de Kaap om mijn motor op te halen. Want ja, die staat daar nog ook nog steeds. Ondertussen het transportregel dat mijn vliegtuig weer terugkomt in Uptown. En dan ga ik meteen direct door naar Dylan toe. Want ja, die mag natuurlijk wel even weten wat op dit moment al met de ex-directe belastingdienst aan de hand is. Hoewel, die moet eerst nog eventjes boven water zien te komen volgens mij. En dan zijn kleding gaan laten drogen. Want die zou een harde smakket hebben gemaakt. Maar ja, dat is natuurlijk ook niet mijn probleem wat dat betreft. Hij luistert wel goed. Dus ik zeg van, hey, kom even kijken. Hij komt wel meteen aan. En dan gaat wel meteen op het randje staan. Kijk, dat is gewoon in ieder geval heel goed natuurlijk. Maar wat een sukkel. Nou ja, ik ga nu maar gewoon gauw richting de kamer. Want ik wil mijn motor hebben. Ik kan hem tenminste wat makkelijker verplaatsen. En dan is door naar Dylan. Want die 1,5 miljoen die gaat dus ook zo op deze mini komen. Want als hij daadwerkelijk geen directeur meer is van de Belastingdienst. Ja, ik weet niet hoe hij zijn geld eraan verdient. Maar 1,5 miljoen is veel geld.